Ik ben onderweg naar het Veluwemeer. Want er zit daar namelijk al een aantal dagen een grote groep tropische verrassingen. En ik ga proberen om die op film vast te leggen vandaag. Ik heb net mijn blauw-gele racemonster opgehaald bij het Harde. Nu lekker op de fiets. Alleen nog even de goede weg zien te vinden. Maar gaan we wat leuks filmen. Goed, op naar de tropische verrassing van vandaag. Ik zei toch dat ik een tropische verrassing had voor vandaag. Flamingo's. En je verwacht het niet, maar hier ze bij het Veluwemeer strijken ze dan neer om hier nog even een beetje bij te voeden. Ze komen uit Duitsland zeer waarschijnlijk. Uit Zwilbrock, net over de grens. Daar zit een kolonie flamingo's die daar broedt. En die komen dan hier zo bij het Veluwemeer nog even een beetje voederen. En dan zullen ze waarschijnlijk aan het eind van de zomer, misschien al eerder, zullen ze doorvliegen weer naar Zeeland. Waar ze daar zo de winter doorbrengen. Fantastisch mooi. Een aantal knalroze exemplaren ertussen zitten. Echt super tropisch. En je verwacht het bijna niet in Nederland, maar ook hier kan je dus flamingo's tegenkomen. Dus wat dat betreft een mooie tropische verrassing. Maar ze zitten nog wel een aardig eindje op het water, die flamingo's. Je hebt wel een verrekijker nodig om ze goed te kunnen zien. Of een camera met veel zoom. Maar de grap is wel, is dat er zitten meerdere plukjes eigenlijk. Een groep van een stuk of 20 vogels die een stukje verderop zitten. Dan zit er nog een groepje hier zo net wat meer vooraan. 5 vogels. En daarnet was ik eentje aan het filmen. En toen vlogen er opeens 3 andere zo door op beeld. Dus dat was wel een heel geinig shot dat die flamingo's opeens zo langskwamen zijn. Heel af en toe komen er van een stukje verderop daar ook nog een paar aan deze kant. Er stonden er ook nog een aantal. En op die manier is het net alsof je hier zo eigenlijk op de Antillen alleen dan aan de Veluwemeerkust zit met die prachtige flamingo's. Ze vangen hier gewoon kreeftjes, waterbeestjes die ze uit het water filteren. Die zie je af en toe zie je die ook naar binnen werken, kop onder water en zoeken naar eten. Maar ja, fantastisch mooi dat je hier van zo'n tropische verrassing kan genieten toch? Heerlijk! En met die flamingo's, die kleur, dat is wel leuk, dat wordt grotendeels bepaald door wat ze eten. Het is namelijk zo, hoe meer kreeftjes en garnaaltjes et cetera ze eten, vaak hoe roze ze worden. Dat is afhankelijk natuurlijk ook van wat voor type kreeftjes. Als ze dat minder hebben, dan blijven ze wat witter. Hier in Nederland worden ze dus ook onder invloed van wat ze eten, kunnen ze roze worden. En je hebt natuurlijk op de Antillen bijvoorbeeld echt die knalroze flamingo's. Ja, dat staat ook grotendeels onder invloed van het dieet daar natuurlijk. Maar het is wel heel leuk, hier zit van alles een beetje door elkaar. Waarschijnlijk ook wel mixen van verschillende soorten flamingo's. Je hebt meerdere soorten. Maar het blijven fantastisch mooie vogels. Zeker ook een paar keer kwam en het eentje dan zo aanvliegen door het beeld. Ja,
schitterend gezicht zo'n roze raket die langs komt schieten. Fantastisch. Ik moet mezelf heel even een klein beetje corrigeren. Het was namelijk niet Zeeland, maar Zuid-Holland waar die flamingo's zitten. Ze zitten daar vaak bij Battenoord, bij de Grevelingen. Dat is Zuid-Holland. Dus laat ik geen dingen door elkaar gaan halen, maar daar zitten ze dus vaak. Dus als je in de winter nog een keer wil genieten van die mooie roze vogels, dan kan dat natuurlijk ook. Moet je naar Zuid-Holland. Ja, dat was leuk hè, die tropische verrassing. Prachtige vogels, die flamingo's. Mooie roze, sommige weer heel licht, maar heel erg tof om te zien. Ik ben er in ieder geval heel erg blij mee met dat ik ze zo heb kunnen filmen. Een aantal die mooi aankwamen vliegen, fourgerend, schitterend. Ik hoop natuurlijk ook dat jij het tof vond om mee te kijken. En als je het leuk vond, vergeet dan niet even een reactie en een duimpje omhoog te doen. Mocht je nog niet geabonneerd zijn, vergeet het dan ook zeker niet te doen. En dan zie ik jou de volgende keer weer. Tot dan. Doei doei!